Goedemorgen, superleuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe video. Ik kreeg best wel vaak de vraag onder mijn vorige video's of ik een dag-nachtroutine wil laten zien. En dat ga ik dus bij deze doen. In deze mini-weekvlogje wordt het dan, denk ik. Vandaag hebben we echt een hele drukke dag. Ik ben ook echt nu al moe. Maar goed, we gaan er gewoon voor. Ik ben nu even lekker Vela flesje aan het geven. Levi, die heb ik voor de tv even gezet. Zodat ik mezelf kan klaarmaken. Ik ben tussendoor ook nog even ontbijt aan het maken. Lekker broodjes in de oven. En eigenlijk doe ik altijd alles tegelijk. Maar goed, dat zullen jullie dan in deze vlog wel zien. Dat ik van alles tegelijk doe. Ik val mijn haar even lekker flesje aan het geven. In de hoop dat ze in slaap valt. Zodat ik dan even kan gaan douchen. En liever in de woonkamer gezet. Zodat hij niet bij haar is. Want hij is natuurlijk bijna 2. Zij is net een baby. En hij wil haar echt met alles helpen. En de hele dag het liefst op haar liggen. Want hij is echt super lomp. En hij heeft natuurlijk niet door. Hij bedoelt het allemaal goed. Maar je kan die twee gewoon niet samen alleen laten. Zo kan ik dan even lekker rustig douchen. En ja, op een gegeven moment... In het begin was het even lastig. Maar op een gegeven moment vind je daar echt wel je weggetje in. En ik ga haar dus eventjes zo meteen laten boeren. En dan even lekker douchen. Nou, ik ben lekker gedoucht. En mijn vrouw was alleen maar aan het huilen. En dan moet je gewoon heel snel doen. Hè, madamie? Nou, ik heb dus zo'n app. En die app heet... Oei, ik gooi de tv uit. Want anders... Wordt mijn video niet goed gekeurd? Ja. Nee. Ik heb dus zo'n app. En die app heet Oei, ik gooi. En dat is... Daar heb je volgens mij 5 euro voor. En dan zie je... zeg maar wanneer jouw kindje een sprongetje heeft. Dat, die app is gelinkt aan jouw agenda. Dus elke keer wanneer jouw kindje dan een sprongetje maakt... Dan krijg je een soort van pop-upje gewoon op je telefoon. En dan weet je van oké... Okay, ik kan het gedrag, zeg maar, het aparte gedrag, of in ieder geval het gedrag dat ze anders doet, kan ik herkennen, want ze maakt dus een sprongetje. Ze heeft nu dus een paar dagen dat ze, dit is de tweede dag, dat ze een beetje huilerig is en dat ze veel op de hand wil, meer dan dat ze al wil. Maar gisteren kreeg ik dan die herinnering van, hey, Vela zit nu bij haar sprongetje nummer 1. Dus vandaar haar gedrag. Maar goed, ze is lekker wakker. En ze wil voor mij ook echt niet gaan slapen, maar ik moet wel echt mijn ding doen. Dit is trouwens, ik heb verschillende wiegstoelen. Ik heb van Nuna, heb die van Mama Ro. Mama Ro heet die. En ik heb deze van Baby Bjorn. En eigenlijk is die van Baby Bjorn de allerfijnste. Die is niet elektrisch, ook niet automatisch, helemaal niks. Die moet je gewoon zelf wippen heen en weer. En Liva vond deze stoel echt als enige heel erg fijn en Vela dus ook. En wat ik dan doe, als ik dan mijn ding moet doen, dan wip ik haar, van leg ik haar zeg maar op de grond. Ja, dat is echt heel erg erg, maar anders kom ik gewoon niet aan mijn dingen toe. En dan wip ik haar zeg maar met mijn voet, zodat zij wel heen en weer gewipt wordt. En zodat ik gewoon mijn ding kan doen zonder dat zij alleen maar aan het huilen is. En Liva die wil ontbijten, dus ik ga dat even voor hem maken. En dan ga ik mezelf verder klaarmaken en Vela tevreden houden tussendoor. Die is oud, goed zo. En zeg eens eten. Je wordt 2, hè? Je moet wel een beetje kunnen praten nu. Zeg eens eten. Eten? Nee. Over 2 weken ben je jarig. Zeg eten. Deze. Nee, niet deze. Eten. Eten. Mama? Mama? Mama, goed zo. En dan zit ik eigenlijk liever gewoon voor de tv in de woonkamer met eten. En liever die eet stokbroodjes vandaag met niks erop. Want als ik er iets op doe, dan wil hij het niet. En eigenlijk eet hij alleen maar brood met smeerkaas of hagelslag. Want een van de twee, maar hagelslag wordt echt een troepje. Dan krijgt hij soms. En smeerkaas krijgt hij wel meestal op sneetjes brood. Laat je zien wat je gaat eten. Auwe. Is niet oud, is al een beetje afgekoeld. Auwe. En dan moet je blazen, hè? Hoe doe je blazen dan? Nee. Zo. Goed zo. Nou, Levi die praat niet zo heel veel. Hij wordt bijna 2. Maar dat heeft wel een reden, want toen hij 1 was zijn we naar de KNO-arts geweest. En toen werd eigenlijk verteld dat hij misschien buisjes moest hebben omdat hij te veel vocht achter zijn oren heeft. Nu is hij dus bijna 2, zijn we weer naar de KNO-arts geweest. En ja, is dus de conclusie getrokken dat hij sowieso buisjes moet hebben. En dat het dus ook invloed heeft op zijn spraak nu. En dat is best wel vervelend voor hem, omdat hij is al wat groter. En mensen denken al dat hij... bijna 3 is en dat hij evenveel moet kunnen. Dus er wordt al heel veel tegen hem gesproken. En dan kijken mensen echt gek van, waarom praat hij niet? Maar ja, hij krijgt dus buisjes. En ze zei ook van, zodra hij die buisjes heeft, dan ga je echt zien dat hij ineens een enorme sprong gaat maken. Alleen het vervelende is dus dat er nu in de coronatijd gewoon
zoveel vertraging is qua operaties. Om Arnhem heen liggen heel veel verschillende dorpjes. En wat ik heb begrepen is dat er bijvoorbeeld in Zevenaar, zo'n dorpje naast Arnhem, daar hebben ze een OK-stop gehad. En die zijn dan allemaal verplaatst naar Arnhem. En zo lopen dus heel veel vertraging op en de kindjes ook. Gelukkig heeft hij er tot nu toe niet heel veel last van, dat hij echt heftige oorontstekingen heeft. Maar mag het wel zo zijn, dan hoop ik wel dat we, ja, snel geholpen worden. Maar voor nu is het denk ik wachten tot maart. Ik vind het best wel lang, want we zitten nu in januari, begin januari. Maar goed, ik ga mezelf verder klaarmaken. Ik ga beginnen met mijn haar. Daar doe ik in de crème spoeling van de Kruidvat. De flexie gel van Pretty Curly Girl. De conditioner van Pretty Curly Girl. En ik maak mijn haar nat met een plantenspuit. En daarna de diffuse kit met de diffuser van Dyson. Ik heb deze vorige maand aangeschaft en ik ben hier zo blij mee. Voor mensen die krullend haar hebben, ik ben echt binnen een kwartier klaar. En met een normale föhn duurde het meestal een half uur. Dit is echt een kwartiertje föhnen en je bent gewoon klaar. Het is echt een hele simpele haarroutine. Waardoor ik ook gewoon gemakkelijker mijn krullen kan doen. En niet weer elke keer gaan stylen. Oh, want dat was echt een ellende. En die stylerplukken zijn er bijna uit. Maar ja, dan moet je wel goed je haar verzorgen. Dus ik ga even dit mijn haar fixen en mijn gezicht. Want dit kan echt niet. En ik zie er ook echt uit als een ijskonijn. Echt super wit. Nou, mevrouw heeft het goed volgehouden. Nu gaan we... Oh. Haar klaarmaken. Ik doe haar altijd insmeren met deze slaapzacht van Zwitser. Maar ik heb ook amandelolie of iets anders. Gewoon wat ik fijn vind. Goedemorgen voor in de haren. Pampertjes zijn van Lily Doe. En echt, ik zweer bij deze pampers. Deze zijn zo fijn. Echt niet normaal. Die gebruik ik ook voor Levi. En doorlekken, dat soort dingen, hebben ze tot nu toe helemaal geen last van gehad. En Levi had het echt met één week of zo al. Ga lekker een majootje voor de aandoen. Met een zwart rompertje eronder. En dit super schattig leuke jurkje. Deze is van de H&M. Nou, mevrouw is wakker. Mevrouw wil even nog weer. En mevrouw wil weer een flesje. Ja. En dan gaan we je broer klaarmaken. Nu gaan we deze kleine baby klaarmaken. En wat heb jij gedaan? Ik zie er allemaal vaseline. Je ziet op de camera niet. Vaseline op zijn hoofd. Dus ik denk dat hij vaseline op zijn hoofd heeft. En dit is niet jouw kussen. Of jouw knuffel, hè? Die is van Vela, hè? Oké, Liva is klaar, Vela is klaar en slaapt eindelijk. Nu kan ik eindelijk eten. Ik heb broodjes in de oven gedaan en het is natuurlijk alweer helemaal koud. Maar goed, maakt niet uit. En dan gaan wij straks naar Antwerpen. Ik ga jullie nog even de tassen inpakken en dan pak ik zeg maar alle kinderen in. En dan alle kindjes in de auto. Alle kindjes, twee kindjes. Maar ik heb dus echt wel in de ochtend ongeveer, ja wat is het, ik denk wel 2,5 uur eerder sta ik altijd op. Zodat je gewoon echt lekker alles rustig aan kan doen, even allebei kan eten. Dat vind ik wel heel erg belangrijk. En ook dat je de kinderen zeg maar geen stressgevoel geeft, want dat heeft ook niet zoveel zin. En er kunnen de gekste dingen gebeuren. Kijk, nu moeten ze bijvoorbeeld niet in bad allebei. Dat heb ik gisteravond gedaan. En ik probeer dat zoveel mogelijk in de avond te doen, maar... Het lukt niet altijd. En wij liggen altijd rond 6 uur, half 7 liggen wij al op bed. En dat moet ook echt wel, want Liva die slaapt al echt om 6 uur. En dan kijkt hij nog even een filmpje en dan gaat hij slapen. En Vela, ja, die wordt natuurlijk om de 2-3 uur wakker in de nacht. Dus daarvoor moet ik wel gewoon opstaan. Wij waren vanochtend om... Hoe laat waren we wakker, Liva? 5:30, hè? 5:30 waren we al wakker. Ah. Echt vroeg. Maar goed. Even eten, spullen pakken. En dan gaan we weg. Nee, ik kan zeggen, maar we gaan naar Antwerpen. Want ik wil, nou, zien jullie zo wel. Tijdens het ontbijten, wat ik dan doe, zeg maar, in het begin van de week, want het is vandaag maandag, heb ik ook een, ja, gewoon in mijn notities een soort van agenda dan. Dan heb ik alles erin staan wat ik dan moet doen. Dan heb ik gewoon maandag tot en met, nee, je ziet het niet, maar maandag tot en met zondag heb ik dan erin staan. En dan alles wat ik moet doen of wat ik moet halen, schrijf ik dan op in mijn notities. Want nu zie ik bijvoorbeeld wat op is qua boodschappen dat ik dan vandaag moet halen. En wat ik dan vandaag allemaal moet doen. Ik moet mensen bellen, dat kan ik dan nu doen. Daar heb ik nu de tijd voor. Zijn dingetjes die ik moet halen, wat gewoon de dag me gaat brengen, zeg maar. Ik kan wel even met jullie delen. Dus ik moet, ja, boodschapjes halen. Ik wil vandaag oorbelletjes laten schieten bij Vela. Ze is nu, ja, iets verder dan een maand. Hallo, je gaat even door me heen. Hou op, hou zelf op. Oorbelletjes wil ik hebben voor Vela vandaag. En ik heb... zaterdag hebben ze een shoot. Dus ik vind het wel leuk als ze dan oorbelletjes heeft. En ik heb zoiets van hoe kleiner hoe beter qua prikjes en dat soort dingen. Bij Liva hebben we bijvoorbeeld ook met 2 weken had ik Liva al laten besnijden. Dus ja,
Dus bij haar wil ik oorbelletjes laten doen. Ook in België. Maar dat moet allemaal natuurlijk in Antwerpen. Ik moet gewoon kleding halen voor hun. Voor die shoot. Een beetje nieuw tinten denk ik. Het zijn voor foto's in huis. En ik vind het gewoon leuk als het een beetje een nieuw tint is denk ik. Of zonder kleren. Dat vind ik ook wel heel erg leuk. Ik moet vandaag pasfoto's laten maken voor Vela. Want ze gaat vandaag haar paspoort. Ik ga vandaag haar paspoort aanvragen. En die afspraak is pas om 5:30. Dus ik ben gewoon tot 5:30 met die kinderen vandaag op pad. En het is nu 9:00. We gaan over een half uurtje vertrekken. Dus we hebben echt een hele drukke dag zoals ik net al zei. Ik heb gelukkig al gekookt voor vanavond. Hè? Dat hoeven we niet te doen. En jij gaat vallen. Wat zeg je? Aap. Hou op. Hou op. Oh, erg schattig. Hij probeert een beetje te praten. Komt goed, hè? Als je buitjes hebt, kan je heel veel dingen zeggen. Je gaat vallen. We zijn aangekomen in België. We hebben er 2,5 uur over gedaan. Misschien iets langer zelfs. Omdat er gewoon heel Nederland gaat naar België nu. Het is echt niet normaal. Alleen maar Nederlandse auto's. En die file was echt heel lang. Maar goed, we zijn aangekomen. We gaan gewoon hier in de stad even een rondje lopen. En dan krijgt Vela straks oorgaatjes. Even kijken waar we dat kunnen doen. Bij een beetje de normale juwelier, denk ik. En dan gaan we weer gewoon terug naar Nederland. Zo, wij zijn al uit Antwerpen. We zijn nu in Arnhem. Ik moest echt haasten, want ik moest pasfoto's maken van Vela. En het was 2 uur rijden naar Arnhem toe. Ik heb niet alles kunnen vinden wat ik wilde. Maar ik heb wel wat kleding besteld bij Prenatal. Die komt gelukkig op tijd binnen. Ik wil voor Liva ook nog kleding bestellen. Alleen ik kan gewoon niks vinden. Het is echt heel vervelend. Ik zoek gewoon echt een simpele kooltrui eigenlijk. Dat wil ik voor 1 foto. Dat kan ik niet vinden. En ik wil zo'n leuke... Ja, beige gebreide trui kan ik ook niet vinden. Maar goed, ik heb dus net pasfoto's gemaakt met Vela. Nou, die pasfoto, ik ga straks aan jullie laten zien. Ik ga echt helemaal stuk daarop. En nu moet ik snel haar paspoort laten maken bij de gemeente. En het is onderhand ook alweer 6:30. Het is echt laat. Dan weer naar huis eten. En dan moeten we bijna gaan slapen. Dus ja. Zo, ik heb me even lekker omgekleed. Even wat simpels aangetrokken. En Vela zit weer lekker in een stoeltje. En die heeft lekker gegeten en die heb ik even een bad gedaan. En Liva die is daar. Oh, ja, jullie zien hem. Aan het eten. Ik had nog eten van gisteren over, dus ik hoefde niet meer te koken. Dan ga ik Liva lekker douchen en dan gaan we lekker slapen en de nacht in. Dit is een beetje mijn dagroutine geweest van vandaag. Echt super chaotisch. Super erg aan het haasten. Ze heeft trouwens ook wel moeilijk met gaatjes prikken en Vela's oren. Heb ik trouwens helemaal niet laten zien. Kijk. Dit zijn haar oorgaatjes. Of haar oorbelletjes. Echt heel cute. En eigenlijk mag je in België volgens mij. Maar hebben ze in Nederland. Wil je niet. Even wachten. Mama had je zo eruit. Volgens mij hebben ze in Nederland geen minimum leeftijd qua gaatjes. Maar in België is het dus waarschijnlijk 3 maanden. Ik weet het niet zeker. Maar 1 juwelier die wilde het wel doen. En ze zei ja. Ze zegt, je moet er gewoon niet aan zitten. En dit kan je ongeveer 3 maanden erin laten. En soms een beetje draaien. Voor de rest gewoon niks eraan doen. En Vela houdt er eigenlijk helemaal niet. Ze schrok even er. En dat was het. En het ziet eigenlijk heel goed uit. Helemaal niet rood of dik. Gewoon niks eigenlijk. Het ziet er gewoon heel goed uit. En ze heeft ook geen last of zo. Althans tot nu toe. Dus ik denk wel dat het goed is. Ik weet het niet. Liever is klaar met eten. Hij heeft nu echt van die kuren dat hij niet wil eten als ik hem eten geef. Hij wil echt alleen eten als hij zelf eet. En dat ziet er dan echt uit als een of andere bende. Maar goed, dan doe ik elke avond gewoon even stofzuigen. En dan is het vanochtend in ieder geval netjes. Morgen hebben we... Ja, ook best wel een druk dagje. Ik heb echt de hele week vol gepland. Maar goed, maakt niet uit. Ik zie jullie morgen. Een hele goede morgen. Het is vandaag zaterdag. We zijn gewoon echt alweer een paar dagen verder. Afgelopen maandag heb ik een gesprek gehad met Vela. Of dinsdag trouwens. Dus 1 dag zeg maar nadat ik hiervoor had gevlogd. Gesprek gehad bij het consultatiebureau. Verliep niet helemaal zoals ik had verwacht. Ik ga het ook niet met jullie delen. Want ik heb nog niet... ik weet zelf ook nog niet zo heel veel. Maar het is best wel heftig mocht het zo zijn. Ik ga niet vanuit wat met haar is. Maar er is gewoon wat medegedeeld wat me best wel... wat best wel heftig aankwam eigenlijk. We hopen natuurlijk dat alles meevalt volgende week. Vrijdag, het enige wat ik ook kan vertellen, gaan we een scan maken van haar... Een lichaampje en dan weet ik meer, kan ik meer met jullie delen. Maar dat komt dus in de volgende video. In ieder geval, het is vandaag zaterdag. Vandaag hebben de kids een fotoshoot. En dat zijn echt foto's die ik in huis wil hangen van die twee samen. En misschien nog even een fotootje van mezelf tussendoor, ik weet het niet. Ik heb in ieder geval gedoucht.
Ook even mijn haar gewassen. En dat ga ik nu even doen. Mijn gezicht regelen. Kijk hier. Ik heb echt een vette... 3 vette ontstekingen in mijn huid. Dat heb ik heel vaak als ik... niet gezond eet. Of te weinig slaap. Of whatever. Maar goed, dat kan je zo wegtoveren met make-up. Dus dat maakt niet uit. Ik ga hem even snel klaarmaken. Vela, Liva, die slaapt daar nog. En Vela, die... is daar lekker aan het gapen. Die is al wakker. Die me vannacht ook echt geterroriseerd. En ze is geen huilbaby. Maar goed, soms denk ik echt van ben je nou een huilbaby of niet? Want ze huilt zoveel. Niet normaal. Echt steeds meer. Maar goed, ik ga even dit regelen. Want dit ziet er niet uit. Ik ben eens klaargemaakt. Mijn haar moet nog eventjes drogen. Maar dat komt wel goed. Ik ben even met Vela aan het zitten. Want Vela is heel verdrietig. Omdat ik haar even alleen heb gelaten. En dan gaat ze echt alles bij elkaar krijsen. Maar goed, ik moet ook gewoon mijn ding kunnen doen. Je neef niet te huilen. Gaan even lekker ontbijten. Liva is ook wakker. Dus dan gaat hij ook lekker ontbijten. Ga ik hem klaarmaken, haar klaarmaken. Spullen inpakken. En dan gaan we weg. Ik laat je zo wel even zien wat ik allemaal meeneem. Wat voor setjes ik allemaal heb voor die kids. Mijn vriendin heeft dit meegenomen. Voor mij uit Turkije. Ik heb al een paar op. Maar kijk hoe lekker. Dit is volgens mij een onderkantje van iets. Nou, dit mag ik wel eten. Oké, nou, we gaan naar het eerste setje. Dat is gewoon, ik wil even een foto van hun beiden met een wit rompertje. Dus dat is setje nummer 1. En misschien is het ook leuk om naakt, zeg maar, gewoon alleen met een pampertje. Dit is een trui van de Zara. Ik vond hem best wel leuk. Ik was eigenlijk op zoek naar een colletje, maar dat kon ik niet vinden. Dus ik, ja, overal was het uitverkocht. Echt super raar. Maar ik heb dus hier een trui van de Zara. Ik dacht, dit is ook wel leuk voor liever zo'n knitwear. Alleen, dit was een maatje 2, of dit is een maatje 92. Alleen, ja, het valt echt heel klein. Het valt als een maatje 80. Dus ik hoop dat hij het past. Of anders heb ik hier dan een vervangende andere trui. Deze vind ik niet zo heel leuk. Ik kon nog even strijken. Maar goed, als het niet anders kan, dan moet het maar. Dat dan gecombineerd met een spijkerbroekje. Nu ziet het er heel raar uit. Maar als je het straks aan heeft, deze is een beetje skinny. En dan heb ik als setje voor haar, zeg maar, erbij om te matchen. Heb ik dit rompertje. Het pluisje, moet ik even eraf halen. Dit zwarte rompertje met dit super schattige jurkje van de Prenatal. En daarbij gewoon ja, een majootje, een zwart majootje. En als derde outfit, of eigenlijk als vierde outfit, heb ik deze. Dit is ook een trui van de Zara. Dit is een maatje 98. Ik dacht, deze is wel leuk als hij zo nog een beetje zo omgevouwen is en echt oversized is. Nou, lekker met blote benen. Oeh, Vela begint al. En dan voor Vela als setje erbij dit super schattige jurkje van de Prenatal. Met daarbij... Daaronder dan dit truitje. Echt super schattig. Ik denk dat ik haar als eerste deze aan ga doen. En liever als eerste die. Moet ik even kijken. Aangekomen in Haren bij Closer Bethlehem. En hier hebben we dus die fotoshoot met Pai Kirsten fotografie. Zoiets op Instagram. Ik heb eerder een shoot gehad bij haar. Dat was wel samen met Levi. En nu ga ik een shoot dus samen met de kindjes doen. Allebei. Mezelf denk ik niet. Ik heb er niet zoveel zin in vandaag. En op zich ga ik die foto denk ik ook niet gebruiken. Dus alleen van de kindjes waarschijnlijk. Oh, de poort is op slot. Misschien moeten we er omheen rijden ofzo. Ik ga even kijken. Nou, we hadden dus verkeerd gereden, maar het is hier. Oh, mijn auto ziet er echt vies uit. Oh, erg. Maar het is dus hier. En we gaan even kijken waar we moeten zijn. Zo, wij zijn weer thuis. Ik ga Vela uit haar oude stoeltje halen. Het was echt heel gezellig. En de kinderen hebben best wel goed hun best gedaan. Jullie kunnen de foto's gewoon zien op mijn Instagram. Ik ga ze sowieso daar delen. Zelf ben ik dan niet op de foto geweest. Ik had wel kleren mee voor de zekerheid. Maar ik had er niet zoveel zin in. Ik merk wel dat ik veel meer... en dat hoorde ik best wel vaak. Dat als je eenmaal moeder bent. En dan hoe meer kinderen, hoe meer dat denk ik gaat hebben. Dat je veel meer aan de kinderen denkt dan aan jezelf. En ik trap me er zelf echt best wel vaak op. Ik probeer ook wel natuurlijk wel veel aan mezelf te denken. Maar toen ga je altijd eerder voor die kinderen. Ga je naar de winkel, denk als eerste aan wat moeten die kinderen eten. Ga je... Niet eens aan van wat vind ik lekker. Of ga je shoppen en dan ga je eerst denken van oké, wat ga ik voor die kinderen halen. En ga je eigenlijk automatisch, of als ik dan, eerder naar de kinderafdeling dan naar je eigen afdeling. Ga je leuke dingen doen, denk je eerder aan die kinderen. En dat is dus met alles eigenlijk zo. En daar trank ik mezelf eigenlijk best wel op. Alleen, moet dat ook even aan mezelf denken. Ga ik wel doen hoor, maar voor nu is dat gewoon even niet mogelijk. Omdat zij natuurlijk ook nog heel klein is. Het is echt een super schattig pakje aan. Ik ga het jullie laten zien. En ja, Liva, die heb ik al gezet bij zijn oma. Die gaat daar weer lekker logeren. En ik kreeg heel vaak de vraag. Heel vaak de vraag. En best wel lastig om op te reageren. Maar velen van jullie vroegen zich af hoe ik dat dan doe met de vader van de kinderen.
ja, wij wonen dan niet samen, wij zijn ook niet samen. En hoe doen we dat? Ja, het is best wel lastig natuurlijk, omdat... Of althans lastig, eigenlijk is helemaal niet lastig. We wonen in Arnhem, hij woont ook in Arnhem, dus dat is lekker bij elkaar in de buurt. Alleen hij heeft onregelmatige tijden, zeg maar, qua werk. Dus het is ja, een beetje kijken hoe we dat dan doen met de kinderen, zeg maar. Vela is nu nog heel klein om bij de vader te kunnen slapen. Liva slaapt wel gewoon lekker bij zijn vader, als dat kan. Maar Vela die, ja, is nog ietsjes te klein daarvoor. Ze is nu 6 weken, dus ja, dat ga je nu nog niet doen. Maar zodra zij gewoon groter is en het wel kan, ja, dan kan het gewoon. Liva die sliep eigenlijk met 3 maanden al bij Morgan. Dus best wel vroeg. Maar ja, hij was ook een heel makkelijk kindje, heeft alles prima. En zij is toch wel wat moeilijker. Dus ja, zo doen wij dat eigenlijk. Wat is er? Kijk, dit jurkje. Wat zien jullie het? Kijk. Zo cute. Dat is het jurkje die ik liet zien. Van de prenatal. Hij heeft ook zo goed gedaan. En het was zo eng, want Liva had haar dan een paar keer vast. En dan wilde hij haar niet meer. Dan ging haar door naar voren gooien. En dan moest je haar echt net vangen. Echt zo eng. Maar goed, dat is een beetje het verhaal hoe wij het dan doen. Qua kinderen en jij gewoon eigenlijk alles communiceren. Dus ga je naar de dokter, is iets aan de hand. Eigenlijk FaceTime ik hem ook, zeg maar, met Liva. Liva gewoon wel echt ja, zo vaak mogelijk zijn vader ziet. En dan eigenlijk slaapt hij sowieso 1 keer in de week daar. En mocht het vaker kunnen, dan is het gewoon vaker. En Vela is gewoon te jong nog, vind ik. Maar het is voor iedereen anders, hè. En ik vraag, soms krijg ik ook van die vrouwen die dan om advies vragen. Wat is er? Om advies vragen. En eigenlijk kan ik geen advies geven. Dit is gewoon hoe wij het doen. En je moet eigenlijk in je eigen gezinssituatie gewoon, moet je gewoon even goed bekijken. En kijken van, ja, wat vind ik fijn? Wat past bij mij? Wat is fijn voor de kinderen? Hoe doen de kinderen het? Dat is eigenlijk waar je allemaal naar moet kijken. En wat vindt de partner natuurlijk fijn, de vader van de kindjes? Ja, dat is eigenlijk hoe je ernaar moet kijken. Het feit is gewoon dat jullie allebei erachter staan en het gewoon goed gaat met de kinderen. En dat is denk ik het beste voor iedereen. Dus ook voor ons. En ja, wij hebben dus deze regeling en ik ben er eigenlijk heel erg blij mee. Het werkt eigenlijk al heel lang heel goed. Dus we gaan ook gewoon zeker zo door. Dus dat. Nou, ik ga bij deze ook de video afsluiten. Oh. Ik hoop dat jullie dit een superleuke video vonden. Duimpjes omhoog mocht je het leuk vinden. Abonneer mijn kanaal. En dan zie ik jullie graag weer bij de volgende video. Doei doei!